5, 4, 3, 2, 1. En starten maar! Voetje voor voetje! De Ronde van Aruba, het is een terugkomend evenement. Elk jaar komt het terug. 52 jaar geleden is dit begonnen, opgericht. 2 mariniers zijn begonnen daarmee. En is uitgegroeid tot een groot hardloop-evenement op het eiland Aruba. Waar iedereen graag bij wil zijn, iedereen wil graag meedoen. 200 teams. Ja, de totale afstand is 72 kilometer. Er zijn 13 hardlopers die doen dit alleen. Die gaan die 72 kilometer alleen afleggen. We hebben ook duo-teams. Dat zijn er 39. Dat zijn mensen die splitsen de afstand op. En dan hebben we estafette-teams. Dan loop je ongeveer allemaal 18 kilometer van het traject. We kunnen eigenlijk niet groeien. We zitten maximaal vol. Door de veiligheid, dat morgenochtend 7 uur alles klaar moet zijn, zitten wij aan het maximaal aantal teams wat we kunnen processen. Doordat we gewerkt hebben met een loting, konden we preciezer werken. Dus we konden hoog inschatten en dat hebben we ook gedaan. Dus we zitten maximaal vol nu. Nou, vanaf 8 uur was startschot en elke minuut start er een team en dit gaat tot 12 uur duren. Ja, we zitten ongeveer op 700 deelnemers in totaal. Ja. Zo'n evenement is belangrijk, niet alleen voor de kazerne, maar ook voor sport op Aruba? Ja, sowieso. Kijk, ik ben zelf van de sportafdeling van de kazerne en ik geloof heel erg in sport, in bewegen. En om deze manier de bevolking van Aruba ook aan bewegen te krijgen. Je ziet gewoon, mensen zijn al een jaar tot een half jaar van tevoren bezig met trainen. Ja, en uiteindelijk moet het vanavond tot een mooie climax komen. En dus mensen zijn er echt voor aan het trainen. Het wordt georganiseerd door de kazerne, maar wij doen dit met heel veel bedrijven, organisaties, waar we heel dankbaar voor zijn, voor alle sponsors. Want alleen met het eiland kunnen wij dit doen. We doen dit ook echt samen. De toekomst, wat wij willen, we kunnen niet groeien in aantallen. Dat is qua veiligheid niet mogelijk. Dus we blijven dit aanbieden voor het eiland. En we hopen zo iedere Arubaan die zou willen deze unieke kansen geven. Kijk, wij staan altijd open voor partnerships natuurlijk. Bedrijven waar wij in geloven, die ook achter de sport staan. En wat we dus zien door de bedrijven en organisaties, dat zij teams formeren binnen het bedrijf. En elkaar natuurlijk ophypen tot deze avond. Ja, het draagt allemaal bij. Gezondheid, het hardlopen. En je ziet gewoon wat dat doet binnen de teams, binnen de bedrijven.